Ik denk die laatste paar jaar die allemaal bij populair geraakt, vooral in Afrikaanse muziek of whatever. Als ik aan Brabant denk, dan denk ik aan die story. Brabant. Toen ik klein was ik één keer samen met mijn Brabant toe. Was er wat mensen zijn huis gaan schoonmaken. De vrouw van die huis heeft voorgesteld zij met mij samenbrengen, omdat zij een zin niet van dezelfde ouderdom. Toen ons daar kwam, heeft zij altijd voor mijn ma gezegd hoe ongelooflijk mooi ik is. En hoe zij niet tijd het verrast is van mij. Die nieuwe bedeling van al die hartstopsen. Mijn ma had nooit geantwoord nie. En het net verder schoongemaakt. Die zin het met mij kom halen om buiten bij de zwembad te komen spelen. Samen met oom en zijn zuster. Hij heeft gevraagd of ik wou gaan zwemmen, of ik hou van zwemmen. Ik heb dan niet geantwoord nie. Zijn zuster wil weten of ik sweeties wil heen. Ik heb daar ook niet geantwoord nie. Toen ik en mijn ma later huis toe stap, heb ik haar gevraagd of ik vrienden moet wees met hulle. Toen zei ze nee. Hulle is te mossig, hy klimmet is so groot as hy was, hy is sy eie bed uit. Ronaldo, dat is bitterheid en hartseer en pijn en in je gedachten, maar dat is ook gedachten oor drome en ook wegkomkamers. Dat is 3 gedachten wat my uitgestaan het. Ek dink immigrant is miskien een wat jy vir ons kan lees. Overberg is ook vir my mooi in die entitlement. Kom ons begin by immigrant. Bladsy 23. Immigrant. Die dag toe ons trek uit eerste rivier uit, was ek veronderstel om happy te wees. Ek het gedink, as ek net uit die plek kan kom, sal die lewe beter wees. Ek het alles omtrent het gehad. Die gangsters, taxis, die man by die winkel met die gun, die childless couple wat lekkers verkoop het, die man met die motorbike wat langs is verleid, die stikkende karre, die ou mense in weekskleren. Tot ons ons lekker gaan bly, toe had ek al die wannabe gangsters, die feeststap vir taxis, die man by die winkel met die Bijbel, die newlywed couple wie se pa vir hulle 6 slaapkamer huis verkoop het, die ou vrou wat alleen gebly het, die blink dierkarre, die ou mense in hulle lounges, en ek kon nie wag om daar te kom nie. Die overberg, dat is 25. Overberg. Gisteraan het ek gedroom my ma was by haar eie begrafenis. Sy het opgelet dat die dood in 'n familie net soos die lewe in 'n familie is. My auntie wat al jare kwaad is vir my ma huil die hardste. My oma sit iewers agter tussen die familie wat van ver afkom. Ek staan op, gaan lees 'n gedig, want het is al wat ek het om vir te gee. Dat is 78 entitlement. Entitlement. Al wat ek wil terug hê, was die blou van die see, die groen van die winter, die geel van die son, die afstand van die maan, die water van die reën, die klank van die wind, my plek agter my ma se rug. Ronaldo, rolle verander deur die loop van 'n mens se lewe. Jy was kind met drome, daar was tye wat jy gerebelleer het teen alles om jou, wat jy kwaad was. Intussen is jy gelukkig getroud, jy het 'n pragtige kind en jy's ma. Hoe verander dit 'n mens se uitkyk op die lewe? Wat wat ek ook wonder is, as jy nou jou eie kinderdae onthou, wat is jou droom vir jou versien of vir jou kind? Wat is die ding wat jy die graagste vir haar wil oordra of leer? Ik denk, voor mij is het belangrikste wat ik geleerd
van mijn ma af was, na ze dood is, was ik baie meer bewust van die feit dat ze maar net een mens was. En dat ik baie hartelijk was soms. En ik denk het is belangrijk om dat te beseffen. En ik denk dat is ook hoekom ik die boek geschreven heb, die Bijbel geschreven heb, voor alles. Omdat het alle aspecten van ons leven kind of samenvat. En ik wou niet, mensen is geneigd om baie vinnig sentimental te raken, maar en altijd, voor alles het wordt is ik wil niet eerlijk wees en ik wil iets, dit is wat ik doe wanneer ik schrijf en het is baie moeilijk om te schrijven, maar als jij, ik weet alle goed wat ik normaal wil toepassen aan andere thema's, heb ik gebaat naar leven toegepast. En terug te komen naar Seymour, sorry, ek dring nou aan daar met my dat. Wat wil jy vir haar die graagste doen of gee of beteken as ma? Soos, moeilijk. Maar wil ik niet leren om, ik denk het belangrijkste voor mij is, iets wat ik door mijn ma gekregen was. Ik was baie onafhankelijk en ik mezelf bedanken van jongs aan. So, haar dood was voor mij soos, ik kon het verstaan en ik kon het makkelijker. Ik kon zin maken van die persoon die is en nou die mee is. En alles wat, al die distance en al die zware partijen wat ik alleen gehad heb, het uiteindelijk voor mij die meeste gebaat. Dus zij niet meer daar is. In een zekere zin het zij jou weerbaar gemaakt. Ja, en ik denk dat is belangrijk voor mij. Dus ik hoop Seymour hou van mij. Zij is zo wat van als ze dat doen, als ik van mij wil. En, maar belangrijk is, ik wil eens in het kerk, dus ik wil eens in waar zelf denk. En ik wil eens in de bij mij zien, dus dat is belangrijk voor mij. Ik denk dat is goed op pad. Renata, jy het sopas, of eindelijk is het al een rukkie gelede aangekondigd, maar jy het die Jan Rabie en Marjorie Wallace skrywersbeurs gekry, te kennen gekry. Het is een ontzettende gezochte beurs en daar was een hele klomp skrywers wat baie graag dit sou wel gehad het, jy het dit gekry. Wat gaan jy daarmee doen? Want het is nogal een groot geldprys ook, of beurs. En wat vir jou die moontlikheid gaan gee om navorsing te doen vir 'n volgende boek en wat beplan jy? Ik ga niet zeggen, ik ga niks doen, maar ik ga een boek schrijven, ik ga een roman schrijven. Dat gaat basis gaan over dezelfde type karakters wat in die poetry is. En zo'n historie een diepte te schrijven. Okay, maar jy doen navorsing op die plaas? En ik doe navorsing nou op die ogenblik op die plaats. En ga nou waar mijn malen groot geworden. So jy gaan terug op familiegeskiedenis? Ik ga terug op familiegeskiedenis. Dat is baie interessant. Het wordt baie emotioneel. Het is mijn vreemd hoe baie ik onthou in de plek op mezelf is. Hoe baie mensen gaan. So dat is basis van Ons sien waar uit doen.